En die specialist is Theo Sturge uit Northampton. Het is de eerste keer dat er in Nederland aan het werk is. De Engelsman zegt voortendaliks wat deze paneel nodig gaat. They were some panels that needed some love and attention. They needed some care. But it was a nice room. It was a nice room of leather. An interesting room. Er zitten gaten in en dus het weer een heel neder gewoon onderhoud daar. En ja, want anders valt het eigenlijk naar onderen daar. Dan zak het uitkoor en dan gaat het nog verder van ons aan. En wij woonden, ja, dit is zo'n mooie kamer. Dit, ja, het is een rijksmonument en dit willen wij graag opknapt hebben. Dus we hebben de specialist uit Europa hebben we erbij hellen. But you can see that this join has come apart. It's still together here, but here it has come apart. Ben er geen specialisten voor hier in Nederland? Nou, via de Rijksdienst voor Cultureel Erfgoed is meneer Sturge is dus adviseerd om hem hierbij te hebben. Het goudleerbehang in de collegekamer is meer dan 250 jaar oud. Het is leer met een laagje zilver, met daaroverheen een gele vernislaag, om er een gouden glans om te gaan. Maar van die glans is het tegenwoordig net volle meer roer. Dat is het resultaat van de laatste restauratie in de jaren 70. Toen water olie op het leer omgebracht. If you look across over here, you can see we've got quite a bright area here. But if we come up here, this is darker. And I think this is the oil. This is more the sort of colour it should be here, the lighter, brighter area. And I think this is the effect of the oil here. It's a pity? It's a pity, yes, because we can't get it out and undo it. Sturge had 4 weken voor de restauratieklus. Het kostte de gemeente €12.000.